Op mijn andere telefoon had ik dat wel. Oh. Die telefoon was €120. Is dat fout hoor, man. Bro. Oh, joh. En dan ga je mama met me roepen, hè. Dat is ook kijk. Dat heb ik toch nog niet gezien, hè. Dat heb ik nog nooit gezien. Oh, wat? 1 keer. Denk ik, toen we onderweg waren naar Frankrijk. Donder. Yes, ik hoor donder. Het gaat nog goed al duren, hè. Met een uur of zo. Hou mama wakker, ma. Ze ligt beneden. Of, ja, papa is juist gaan slapen. Nu zou dat ook moeten zien, hè. Yo, het is echt hard aan het worden. Oh, die aan de lucht ligt gewoon op baby's. Kijk, het is echt Het is echt super nice, Het is wel. echt dicht. Yo. Ik had gezegd, mama. Ja, ga zien naar mama. De kamer is. De kamer vanuit home. Ja, man. Wow, joh. De donder, ja. We horen donder, ik hoor donder. Het komt dichter. What the hell? Nu is het echt fel. What the hell? Het is echt fel, man, joh. Dat gaat echt om de hier aan. Wat? Yo. Ja, hé. Ja, best een paar bliksem zijn. Je zijn bliksem zijn, jongens. Het is het. Chef, het is het. De berenvel. En hier is op door en nou bliksem zijn en zo. Het is gewoon al 4 minuten aan het filmen. Van ik zou het al langer moeten zijn. Ik had al gestopt met filmen dan. Ben dichter te komen, want je hoort heel de tijd de donder. En de wind, man. Ik voel het de wind nog niet zo goed. Ik wel, weet je wel. Aan mijn handen en mijn hoofd nog. Kom maar nog een pyjama aan doen. Ik laat het trein. Ja. Dat is de trein van 11 uur. En die vertrekt En, over in die terugkeert. Shit. Daar is... Luister. Weet je dat heel het terras wordt opgelicht? Terwijl er niemand staat. Serieus? Echt waar. Oké, maar nu ga ik er niet mijn pyjama aan doen, want... Je mist de licht. Je mist de licht. Ja. De trein is uit. De trein is We daar. zijn die vertrekt. Ja, Dat is kort, hè. Maar je moet ook fijn zijn om in een trein te zitten. Dus dat ik tegen mee met. Dat die bovenste ding zo, dat zo aan verbonden is met die kabel, Ja. dat dat heel snel bliksemschichten aan het geven was, hè. Ah, ja. Ik zat op de trein, hè.
Ja, En je ja. zag dat bij haar die zo en je hoorde Ja. het. Dat was ik gezegd. Check dat eens. Is dat de geluid van de Ik wc? denk het. Wat kan het anders zijn? Want de badkamer is recht hieronder. Dus was het niet van het tuinhuis. Anders zat er hier echt fel lichting. Oh, dat betekent dat mama naar boven gaat. Nu hoor ik de regen of zo. Oh. Ja, het is like gewoon een flits aan de camera heel de tijd. De deur gaat toe. Ja, ik zie Het luipt er al nog. nee, in de hang heeft. Oh, is dat... Wat? Oké, uit u van mijn klas gezet, zoveel bliksem. Ja, serieus. Dat is van Zellebeek, hè. Ja. Oké, mama. We zijn al aan het volgen waarschijnlijk voor Hé, want dat was bijna fel. Zeg, Niels, ik zag nu, ik zie nog in een stilstaan. Ik moet in mijn paai. Ik zie niet. Ik zie dat is zo veel. Maar tevoren zijn die wolken nog maar juist boven de Hollebeke weg. En nu zijn ze al helemaal weg. Weet je niet hoe eng dat is als filmscène daar die ene lamp in midden van nowhere met de bliksem. Dat jullie wat anders doen. Ja. Horrorfilm zo. Ja, man. Wat je meer naar boven kijkt, is een echt zo. Ja, en zo zeg ik. Oh, fantasie. Zie je? Je moet meer naar boven kijken. En voel je dan de wind, Niels? Aha. Maar voor mij is het hard dat ding van mijn scherm. Ja. De wind. De wind. Oké, nou, bof. Donder. Er is wel heel dicht, hè. Dat is daar. Daar is er ook al wat zonnemerken. Zie je, dat is daar. Wat? Kijk, als ik Ik ga nog even door. heb juist de berg op de west. Ja, en op gang. Ik denk het niet. Naar beneden. Ik heb het niet mee, denk ik. Jawel, hè. En te zien. En te zien. Alleen niet op je scherm, ja. Ik kan de tikkers of zo aan je steeds. Shit. Ja, ik wil mijn telefoon vastpakken. Het is nu het moment eigenlijk van de verhaal. Dat is fucking. Wow, what the fuck. Wij leven hier. Hey mensen. Ja, echt. Ja, ze. Hey, die Karel woont Pieter aan Notter. En dan ziet het ook. Maar ja, iedereen had zijn. Ja, het is boven heel iedereen. En bij een Kortrijk ook. Nee, Kortrijk is beter op de weg. Weet je hoe dat behezen dat komt nu? Al heel die storm? Omdat het vandaag bijna warm was. Het was vandaag bijna warm. Check ja. Even die kikker op de achtergrond. Oh, Niels, dat even wel op camera. Ik heb niet gezien met mijn ogen.
Meer daar, dat gebeurt. Ja, let je ding mee te doen. Is dat er niet? Het is een auto. Dat is per dit. Dat is er één. Dat is er één, dat is er één. Oh, bijna, bijna. Ja, trekt zich hier op mijn kamer, ja. De wind, de wind. Ja, we zien dat wel door de hand van de stormjas. Ja, ja, het is daar. We zijn erin. We zitten erin. We zitten erin. Was dat? Dat was een konijn, denk ik. Ik hoor ook iets aan de steentjes. Lopen. Dat is niet met je. Ik kan het om 11 minuten. Zijn we erin. Er één voor de binnenkomen. Oh, ja. Het is aan het regenen. Ja, gaan we doen. Wat zit er daar? Shit. Ik had overheen. Oh, het is wel hard. Wat? Blijf hier. Kan je blijven? Kan je even vast doen? Dat is een toffe 50 dagen. Misschien krijgen we nog een monsterbrix in GTA. Waarschijnlijk wel in de dinges. Juist waarschijnlijk in de hand bij. Daar in dat rampje daar. Oei, joh. Ja. Daar staat de muur. Zeg, ik kan niet kunnen slopen, hè. Ja, ik kan niet kunnen slopen, hè. Ja, soms is er geen licht. Nee? Ik ken dat niet. Hagel. Wat? Dat is echt de chef hier. Eenmaal hier is dat echt de chef. En kook, kan ik eens zien. Dat was het ook. Ja, we zaten echt al een keer helemaal opnieuw. Ja, kan ik zo. Ja, ja. Wij proberen toch.
Ik ben leuk. Ik weet het niet, hè. We zitten er van half in de buurt te kijken. Mhm. Er rijdt daar nog een tractor in de verte. Oh, Waar? daar. Dat tussen... Daar. Ja. Daar is de tractor. Oh my god. Maar nee, die zit er gewoon op het veld. Ja. Maar we gaan dommerijk. Had toch even weg van dat veld. Jullie. Zie daar in de verte. Of bedoel je, daar in de verte. Ja, Die daar. berenvang. Ja, die berenvang. Die zit nou op de... Is dat wel op het veld? Nee, ik denk dat dat die Zeestraat is. Ik denk dat dat een veld is. Het lijkt wel... Ja, sowieso zitten nog op het veld. Check wat ik op camera. Wow, joh. Mijn filmpje is al echt best lang. Dit is de vlog voor later. Mhm. Zo kan je toch niet slapen? Heftig. Iedere keer als ik niet kijk, is er dus ook een harde ding. Nu al die kinderen die nu in hun bed liggen. Mhm. Hiernaast. Kinders. Sowieso. Ja, papa is sowieso toch wakker van de uit kantoor. Ja, Dat was bijna leuk boven. dat was enorm luid. Dat was luider of een machine bezig dat we er en het school. Dat was sowieso luid. Maar echt bijna vuil. En dat de dakgoot of zo? Nee, dat is de ruit van de berg. Oh, nu als je een keer naar beneden kijkt, kan ik beneden en zo naar boven. Oh, wat? En dan mijn ogen helemaal zeker. En die boom, als je zo naar die boom kijkt en al te fel is en zo, trekken zo een bijna enge dingetje. Daarom dat ik raad die boom zijn aan het filmen. En nu, Blair Witch. Oh, eindelijk die jongen. Denk, de wereld niet. Dat vult ja uit chaos. Ik kan niet eens meer. Zo, tuurlijk. Wat? Want dat Die is... echt zeer Soms is het... Ja. Ze is echt fel. En maar ik pees dat zijn camera dat gewoon niet kan handelen. Die heb ik wel gezien. Die heb ik wel gezien. Maar niet volledig ogen en zo erop. Je moet gewoon kijken naar één punt. Oh, Oh, wat? Dat was echt suf. Ik heb dat mee. Ik heb dat mee. Ik heb hem mee op camera. je moet echt gewoon knipperen na zo'n bliksemschicht, want je ogen zijn gewoon donker. Hopelijk toch. Wat? Het is echt hier van hierboven. Wacht. Is dat mama of papa? Dat is waarschijnlijk mama of papa die naar beneden komt. Oh, Wow. Is het papa? Het is mama. ik weet niet. Het gaat nog een eindertje duren. Hè. Ja. Het meeste licht komt nu zo hier rechts boven ons. Ja, het is al Het is, van... het, Het is naar daar. dat was een bijna harde bliksemschicht. Zo zie je juist dat bijna rood
Het is raar boven ons. En er zit daar nog een tractor op het veld. Ja, wat? Zie. Wat? Mama, Nooit gezien. ik hoor het niet. Daar hierin. Met zijn flikkerlijten, daar. Dat is die tracteur. Dat is die tracteur weer. Geen anders die zijn eigen in de grond. Maar ja. Jawel, die lijnen er wel. Kijk, Dat niet. je ziet gewoon stromend water liggen. Op het terras. Ah ja. Ja, maar even weer naar bliksemsheid invangen. Hé, een mug. Innocent mug. Kijk, innocent mug. Maar ik zal slapen, ik kan niet slapen, ik lief. Weer een per rood hierin. Mhm. Ja. Ja, over. Nu wil ik doorgaan. Ja, doe maar. Ga maar. Hier weer. Oh, joh. Iedereen, echt wel. Ik zweer het, je bent nu echt wel dat mis mee. Het zijn niet heel een tijd bliksem zijn. Echt daar, zo. Daar. Bij dat kerkje, weet je niet. Oh, Iedereen. Raad hier. 3 achter elkaar. Het was echt zot. Ja, je moet het einde waar je filmpje bekijken wil. De bliksemscherm. Kan je filmen? Oh, ik kan niet mee. Die maakt wel mee. Oei, foto. Tof. Oh, Hey, maar echt de juiste angle. Hè. een auto. Daar wordt het. Een auto. Ja, daar. Ik kan mee op camera. Hij rijdt daar. Oh, die heb ik. Die heb ik echt prachtig mee. Hé, maar check hoe hard dat daar wordt opgelegd. Die tuinen en al. Mhm. Besef. Oh. Allee, Ik kan hun. dan nog iets spannends vandaag. Wat een verjaardag. Ja, het past ook net al beet. Papa heeft geluk dat het nu is. Oh, dat was bijna hard. Fuck. Wel, dat hij om 4 uur al met de willen of 4 uur. Ja, maar dan nog. Je zo niet kan slapen. Yo. Het was juist dat hierin. Het was exact dat, maar dat was veel groter. Oeh. Ik moet dat zien. Even mijn vingers gekraakt. Yo. Dat is wel echt nice. Even een foto ervan gepakt. Gewoon een screenshot. Mhm. Oh, het is nog beter zelfs. Het is een nachtvorm, jong. Ja, man. We gaan dat op de Instagram zien. Uit. Want uiteindelijk kan het weggaan. Ja, het is aan het verschuiven. Het is aan het verschuiven. Natuurlijk, dus ze is een zot zien.
Bro, wat heeft de mens nu nog te doen? Hallo, nou waar... Oh my god, dat was bijna faal. Eraan komt, zal eraan komen. Ik voel het. Oh. Zie het, ze? Ik wist het dat eraan ging komen. Ik kan hem Ja, rechten het is mee. echt naar daar nu. Mhm. Zit nog een keer aan het kijken. Het is van iemand van mijn vrienden. Het moet nog komen daar. Ja. Jullie. Wat? Bro. Dat was hier. Je hebt de mist. Oh, die Je hebt rekening. echt de mist. Je hebt echt de mist. Je hebt de mist. Je hebt het beste moment de mist. Oh. Je hebt het beste moment de Ja, mist. dat moet bij. En die moet nu weer op dat erin. Mhm. Jullie, blijf kijken. Blijf kijken. Alsjeblieft, blijf kijken naar daar. Het is echt aan het komen. Wat? En het is echt feller. Lekker. Ja, we niet mee. Je hebt dat toch gezien? Nee. Oh, kom on. Ik heb zo bezig. Maar dus, als je dat filmt, zie je dat niet, maar als je dat op pauze zet, wel of wat? Oh, dat was bijhard. Kom nu weer uit. Dat was bijhard. Jongens, en ik doe Weer aan het doen. Ik kan je net. Man, ik zou nu die echt. is er recht op. Ik wil nu echt niet. Daar is het er bij. Ik kon er echt niet gaan in een auto of zo nu. Of ging die naar buiten. Maar ook het is. We moeten zo het huis zo kunnen. Ja, want alles had er naar zand voor de plaats is. Altijd. Dat is zo iedere keer zo. Met Zie je regen. die mensen die nu nog wakker zijn, een fotograaf of zo, die zo Mhm. van de bliksem. Maar opa Rudy ligt al in zijn bed, hè. Weet je er ook niks mee? Ah, ja, dat het. Nog een auto. Waar? Je kan zien aan de licht maar door scherm. Ah ja, ja, ja. Kom af. Dat komt af. Ja, dat is Android. Check weg. Dit is een tractor. Die van het veld komt. Ja, er is een ding. Tracteur, hè, daar. Je hebt al een half uur op video. Ik zo, ja, er is een. Ja, je kunt niet zien op video, maar hey. Matje, ik doe mijn best dat of zijn vader. Erin is ook nog wakker. Ik kan een half uur, hè. Dat wordt een prachtige vlog. Jullie. Oh my god, dat was echt sick. Dat was echt sick. Blijf kijken. Allee, het uiteindelijk kan het verminderen, maar
was hier net bij een goede bliksem zit. Ja, de weg of zo. De weg. Is dat... Oh. Dat was het, man, dat duurde wel heel lang. Oh. Het is gewoon aan mijn... Ja, en ook meer daar. Want... Ja, het regent wel nog maar niet meer zo hard. Want het is gedaan bijna. Ik kan al een paar blikken, ja, door dat ik het helder gezien. We kunnen een paar bliksemschietjes nog aan. Ik moet daarna mijn pyjama aan doen. Ja. Oh, hier voor ons. Hier voor ons, net. Ja, inderdaad, ik moet nu naar Het is school. zo nog boven de chat. Ja. Zie je alsjeblieft kijken? Je mist het niet, hè? Nou, Tom, meen je dat serieus? Is dat? Nee, het is wel nog bezig. Oei, ik zie al vingerafdrukken. En ruiten. Ja, het is uiteraard er al. Jo, nu was het allemaal hier weer. In die al achterkomt. Oh, Die had mee, die had mee. die was bij de breed. Wees dat er juist de ene periode gestuurd. Waarschijnlijk proberen op de perfecte timing in te doen. Ik kan zien hoeveel retakes dat hij heeft. Is dat? Kan je zien? Ik wist dat niet. Ik zie 100 aan alles staan. Het is echt aan het verminderen. Het is wel aan het gaan. Het is echt heel traag aan het verminderen. Oh, al nog fel, maar... Ja, ja. Dat was een van de beste half uur dat ik ooit al filmde. Ja, ik ben toch het zeker. Ja, ik heb best een pisman nu, ik ga stoppen met filmen. Wel, ik kan nog even... Ik ga doorfilmen tot de 35 minuten. Je weet nooit dat je het nog tot tijd. Oh. Lijkt dat. Het gaat nog even zitten. Maar ja, ik kan hier blijven filmen. Oh, maar joh, het is wel knap. En je krijgt kramp nu hier staat. Dat was een goeie. Ik ga zo nog een hele grote. Kan hij hoog filmen? Oh, dat is wel beter hoog filmen. Oh. Dat was beter uit op camera. Ja, ik denk dat het vluchtverkeer toch wel een paar uurtjes vertraging gaat hebben. Vluchtverkeer, ja. Ja, vliegtuig. Zo mag je niet vliegen, hè? Nee. Oeh. Die had mee. Zie je? Dat heb ik al 35 minuten. Ik moet dan gewoon eerst naar kijken hoe het eruit ziet op camera. Ik ga toch stoppen. Oké, nog een paar seconden. 10. En 5.